Dus dit voor het vaste onderdeel van Dree Peters Banken met Dree. Je weet het, Dree is ergens in Midden-Limburg. En zoek daar een bankskop om met hem eens te spreken. En aan de dokter achter zich te zien, Dree, steeds in het ziekenhuis in Remuin. Ja, daar kom ik vandaag speciaal om eens even te vertellen over alle nieuwe dingen die we in het ziekenhuis tegenkomen. De patiënten die in het ziekenhuis komen, die hebben een keer te maken met aanmeldzuilen. En ja, dat is natuurlijk heel erg bijzonder. En het ziekenhuis is nog lang niet klaar. Want ze zijn nog aan de laatste fase bezig. Dus ergens in 2021 moet het allemaal compleet zijn. Dus het is nog allemaal nu. En zeker voor mensen die komen. En dan gaan we met Siska over spreken. En dat is een van de internisten in het Remuntje ziekenhuis. Siska spreekt algemeen beschaafd Nederlands. Is van 2002 al in de regio. Maar we doen het gewoon in ABN. Siska, dat is het beste. Hè? Dan kunnen we elkaar ook... ja. We hebben de aanmeldzuilen. Hè? Ik hoor van oudere mensen dat het is even vreemd. En ik ben zelf even gaan kijken, maar het hoeft niet vreemd te zijn, hè, die aanmeldzuilen. Nee, het is eigenlijk heel makkelijk, Dree. Welkom trouwens in het Laurentius ziekenhuis, want dat is natuurlijk ontzettend belangrijk. En het is natuurlijk altijd even wennen, zoiets nieuws. Zo'n aanmeldzuil waar je even moet aanmelden. Je komt met je paspoort, of met je ID-kaart, of met je rijbewijs. En dat kun je dan relatief eenvoudig in het apparaat invoegen. En dan kun je je gegevens zien. Kun je vervolgens kijken en controleren of die gegevens kloppen. Want dat is ook voor ons heel erg belangrijk. Dat we de juiste patiënt zo meteen voor ons hebben. En vervolgens geeft dat apparaat ook een bonnetje af waarop staat: waar is de afspraak? Hoe laat is de afspraak? Is er vertraging op het spreekuur? Want dat kan zomaar voorkomen. En dan weet je ook een beetje van, goh, is er nog een tijd voor een kopje koffie? Of moet ik toch al meteen naar de afspraak toe? En ook duidelijk het routenummer vermeld waar u naartoe moet. En dat geeft toch een heleboel steun aan de patiënt om op het juiste moment op de juiste afspraak te komen. En voor ons goede controle van de gegevens. Maar met dat bonnetje dat ze krijgen uit die aanmeldzuil gaan ze naar de plek waar ze moeten zijn. Precies. En daar moeten ze dat bonnetje weer gebruiken in dat volgende apparaat, neem ik aan. Precies, dat klopt helemaal. Dus daar is weer zo'n zuil, zo'n kleine zuiltje, waarmee ze zich kunnen aanmelden opnieuw. Want ja, voor hetzelfde geld hebben mensen nog even een kop koffie gedronken en hebben ze dus zich nog niet op het spreekuur aangemeld. En dan wordt aangegeven van, u kunt plaatsnemen in wachtkamer 1 of wachtkamer 2. En dan kunt u gaan zitten en dan roept de dokter u naar binnen op het moment dat die zover is. Dan vroeg ik me af, wat is de achterliggende gedachte daar eigenlijk bij geweest? Is dat voor de mensen tijd besparen? Daar moet een gedachte achter zitten. Ja, er zijn een aantal redenen om dit te doen. Heel belangrijk, zoals al gezegd, is de controle van de gegevens. Je kunt je tegenwoordig niet meer permitteren dat er iemand voor je zit en de gegevens kloppen niet. Dus je hebt een ander dossier voor je dan de patiënt die voor je zit. Dus dat is heel erg belangrijk. En natuurlijk ook adresgegevens. Het komt toch vaak voor dat wij een nieuwe afspraak moeten sturen en dat het adres niet meer blijkt te kloppen. Dat kun je daarmee controleren. En wat verder heel erg belangrijk is dat het personeel niet meer hoeft te zeggen van ga maar zitten in wachtkamer 2, maar ingezet wordt voor zaken die echt ertoe doen, echt belangrijk zijn voor de patiënt. En dan is het natuurlijk zo, vroeger liep je het ziekenhuis in en dan ging je naar een afdeling waar je moest zijn. En dan stond je eerst bij die secretaresse van die arts, maar dan moest je je melden. In de rij. In de rij, hè? Dus, en dat voorkom je nu allemaal. Precies, dus de rij is alleen maar voor mensen die op dat moment nog vervolgafspraken moeten maken. En mensen kunnen meteen gaan zitten als ze zich aangemeld hebben. En anders stonden ze wel eens in die rij, terwijl de dokter al zover was om de patiënt binnen te roepen. Dus dat kun je daarmee voorkomen. En de secretaresses, dat zijn toch kostbare mensen. Niet zozeer in geld, maar ook in aantal. Iedereen weet dat het personeelsprobleem, personeelstekort steeds groter wordt. En je wil graag de mensen inzetten voor de dingen die er echt te doen. Dus het uitleg geven, een stukje nazorg. Dat zijn de belangrijke dingen. Kostenverlagend. Hè? U zegt als het kostenverlagend is, kunnen we het geld gebruiken voor de medische diensten en zo. En daar is het eigenlijk voor. Hè? Er gaat op dit moment niemand uit, want je hebt die mensen gewoon heel hard nodig om ook een stukje begeleiding aan de patiënten te geven. Dus alle mensen blijven gewoon, dus je gaat nu niet mensen daarvoor wegbezuinigen. Dat is absoluut niet de insteek.
Wat mij enorm verbaast altijd is als ik in het ziekenhuis kom, Larang, je staat nog Laurentius op de bank, maar toevallig hebben we vanmorgen gesproken dat er nog mensen om ons zijn die het Larang noemen, geweldig. Hè? Ja. Maar dat jullie zoveel vrijwilligers op een been krijgen. Hè? Ik weet niet hoeveel mensen ik tegenkom in mijn eigen kringen die zeggen, nou ik ben vrijwilliger bij het ziekenhuis. Mensen die lui vervoeren, dus patiënten vervoeren, maar ook hier aan die zuilen, aan die aanmeldzuilen, daar staan bijna bij elke zuil staan de vrijwilliger die de mensen die het dan toch nog niet weten, helpen. Ja, we zijn de bevolking van Roermond en omgeving natuurlijk ontzettend dankbaar dat zij zoveel hart hebben voor het ziekenhuis en ons willen helpen. En dat betekent ook dat als je als patiënt, hoe jong of hoe oud je ook bent, en je komt bij zo'n zuil die je niet kent, dat je niet verloren bent. Dat mensen je helpen en mensen je steunen om daar goed de weg te kunnen vinden. Het gaat meestal om de mensen die digitaal niet zo goed thuis zijn. Dus het is een bepaalde categorie boven de 70, maar ook nog wel mensen onder de 70 die toch wel hulp nodig hebben, denk ik. Ja, ik denk niet eens dat het leeftijdsgebonden is. Het is toch iets nieuws. Je komt daar bij een apparaat, je denkt wat moet daar nu voor kaartje in. Dus het is niet eens leeftijdsgebonden, denk ik. En de hulp is dus gewoon aanwezig om mensen daarbij snel te helpen. Even heel nieuwsgierig, ik ben Roermondenaar. Is het eerste ziekenhuis in Limburg die zo werkt? Dat weet ik even niet. Ik geloof het wel. In Limburg wel. Dus er wordt al heel veel in de landen gedaan. Maar in Limburg geloof ik wel. Maar kijk even naar Marcia. Marcia weet het ook niet. Ja. Marcia is een van de mensen die dat ondersteunende activiteiten doet. Dan zag ik achter mij hier een bordje staan. Mijn LZR. Ja, dat moet iets bijzonders zijn. Mijn LZR, vertel eens. Ja, we hebben natuurlijk tegenwoordig geen papieren dossiers meer, zoals vroeger. Kasten vol met van die statussen die gezocht moesten worden, ook door die kostbare secretaresses. Dat is gelukkig allemaal niet meer nodig, dat zit allemaal in de computer. En het dossier is van de patiënt, is van u als patiënt. Dus u hebt inmiddels met Mijn LZR ook de mogelijkheid om dat dossier in te kijken. Om de gegevens te controleren, om te kijken wanneer u afspraken hebt. En om bepaalde dingen in het dossier, zoals de brieven, labuitslagen, bloeduitslagen, andere uitslagen van bijvoorbeeld röntgenfoto's te bekijken. En daarmee ook beter te weten wat er nou precies met uw gezondheid speelt, want daar gaat het tenslotte om. En goed voorbereid naar het gesprek met de dokter te komen. Maar Siskia, dan loop je wel het risico dat ik ken van die wijsneuzen die dan met die gegevens op Google gaan zitten en worden in één keer arts thuis en gaan hun partner links of rechtsom vertellen dat hij wel iets heel erg zou kunnen hebben. Hè? Want ze hebben 1001 mogelijkheden gegoogeld. Hè? Dus ze moeten toch altijd maar even schoenmaker bij je lezen. Hè? Bekijk die gegevens, maar bekijk ze wel op de manier zoals je ze moet bekijken, denk ik. Hè? Precies. Hè? Altijd even op een rustige manier. En de dokter geeft uiteindelijk de behorende informatie. En de gegevens die net nieuw zijn, dus stel we gaan nu bloed prikken, die uitslagen staan pas na 7 dagen in Mijn LZR. Omdat patiënten ondertussen dus bij de dokter zijn geweest om het verhaal daarachter te horen, om de uitleg te krijgen, zodat ze niet zich zorgen hoeven te maken terwijl het niet nodig is. Dan moet ik zeggen, in het ziekenhuis, ik ken ze van de kinds af aan, dus we hebben hier gevoetbald. Ja. De Roermondse zomeravondcompetitie had het ziekenhuis een eigen team en een eigen voetbalveld. We hebben hier de ziekenomroep Roermond gehad onder leiding van Jacques Breugemans, zaliger, die destijds hier heel actief was. Wij deden hier carnavalsactiviteiten. Je ging hier naar kerk, in het ziekenhuis was een eigen kapel. En nu hebben we die hele metamorfose doorgemaakt. Vroeger was het de Mondje de Driesterstraat, de hoofdingang. Nu wordt die hoofdingang aan de Brede Weg. Dus we krijgen natuurlijk een hele hoop bewegingen die voor mensen die als die 30 jaar niet door Roermond zijn geweest, denken, ja, wat is er met het ziekenhuis gebeurd? Ja, wij gaan natuurlijk toch mee in de vaart der volkeren. Je moet je blijven ontwikkelen om bij te blijven en om een goede omgeving te hebben voor je goede patiëntenzorg. Dus dat kan je niet tegenhouden. Dat gebeurt overal, ook in het LZR. Als je al terugkijkt naar de foto's vanaf 1931 tot aan nu, dan zie je eigenlijk constant die beweging in zo'n ziekenhuis optreden. En dat moet gewoon om de goede zorg voor de patiënten te blijven leveren. Het was een klein gebouw, want ik kan me herinneren dat het verblijf van de verpleegsters gebouwd werd. Dat staat nu nog eigenlijk centraal bij die parkeerplaats. Ik begrijp dat het ook nog weg moet, denk ik zo. Ja, de oude vleugel die dus nu bij de hoofdingang staat, rechts naast de hoofdingang, die gaat nog helemaal weg. En daar komt nog een nieuwbouw voor onze psychiatrieafdeling. Dus dat wordt er nog bijgebouwd. En dat is die afdeling die vroeger het Driessen paviljoen heette, geloof ik. Klopt. Het oude Driessen paviljoen gaat dus uiteindelijk ook nog verdwijnen. Ja. Okay.
Dus dat is aan die kant waar nu de parkeerplaatsen zijn. Precies. Ja. Nou, het is mega wat er allemaal gebeurt. De mensen willen die informatie natuurlijk ook hebben. En daarom zijn wij als TV11 ook hier aanwezig om even de mensen in ieder geval wegwijs te helpen. Want u heeft patiënten uit heel Limburg, geloof ik, hè? Ja, inmiddels wel. Hè. Dus voor bepaalde zorg moet je tegenwoordig soms naar een andere locatie vanaf hier. Of mensen komen juist hier voor bepaalde zorg. Dus dat gebied wordt steeds groter en dat vinden we hartstikke fijn. En voorlichting hoort daar natuurlijk ook bij voor de patiënten. Want het gaat ook om vele en vele duizenden mensen die gebruik maken van het ziekenhuis in Roermond, van Lerang. Precies, van Lerang nog steeds. Daarvoor zijn de publieksavonden die ontzettend goed bezocht worden. En natuurlijk ook programma's als die van u, die zijn ontzettend mooi om die informatie goed te delen. Want als je niet in een ziekenhuis komt, heb je vaak geen weet wat hier gebeurt. En dan is het toch goed om op de hoogte te zijn voor de situatie dat het wel een keer nodig mocht zijn. Geweldig dat u ons in ieder geval de gelegenheid hebt geboden om daar een stukje informatie over te geven. Ook dat u zich even vrij heeft gemaakt, vind ik ook prachtig. Het is natuurlijk leuk dat een internist toch even het verhaal komt vertellen. Dat betekent ook dat het vanaf bovenaf die zaak altijd goed bekeken wordt en de rekening wordt gehouden met de patiënt. Want dat is natuurlijk het belangrijkste. Het gaat u om de patiënten, dat is het hoogste doel. En dan ga je gewoon naar een ziekenhuis toe en de mensen moeten al op een gemak worden gesteld als ze binnenkomen. En dat het is natuurlijk niet de oude vertrouwde omgeving waar je vroeger binnenkwam. Dan moest je nog naar een portier lopen en weet ik wat allemaal. Het is allemaal heel anders en het ziet er fantastisch uit. Complimenten voor de mensen die het bedacht hebben. Ik zou zeggen, hou vol. En de volgende keer als u weer spreekt over een jaar of 10 misschien, dan kunnen we misschien een dialect. Misschien al sneller. Misschien al sneller. Hey, bedankt en succes met uw verdere vordering in het ziekenhuis. En dan komen wij ongetwijfeld nog een keertje daarop terug. Heel graag gedaan. Dankjewel. Ja. Dat is fantastisch. Ja, het ziekenhuis in Remeun, fantastisch. Als de zus wat er jammer zich afgespeeld heeft en wat zich nog gaat afspelen. En ja, de patiënt staat natuurlijk centraal hier. Er zijn vrijwilligers die je helpen als je aan de aanmeldcel komt. En als je het niet weet, dan vraag het gewoon even. Ze zijn altijd nu, zo wie het ziekenhuis bekend is. Hè. Als ze lang moest wachten, is er altijd iemand zijn even die steekt met een tasje koffie. Want dat is heel erg op het gemaakt. En ja, en de artsen in Remeun, ja, ik zweer de bier, dat zijn de beste die we in heel Nederland hebben. Daarvoor zeg ik, Laurentius Ziekenhuis is het beste wat er is. Ik wil zeggen, doe het de volgende keer. En als je het niet meer weet, kijk naar TV11, want dan zeg je zelf. Tot de volgende week.